Yes, welkom bij alweer een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Je kunt zien, mooi weer. Ik hoop dat het volgende week ook nog zo is dat we kunnen racen. Helaas, we gaan er niet kunnen van genieten. Nou, wij zijn vandaag bezig in de garage. Wat gaan we doen vandaag? Proberen de motor erin te krijgen. En we zullen een keer een kort overzicht geven van waar we staan. En dat je weet wat we moeten doen tegen dat we volgende week kunnen racen. Dus het is nog heel wat, maar volgens ons raken we er nog. We hebben ook al gezien dat met dat weer onze truien niet het beste idee zijn. Dus er komen waarschijnlijk ook nog t-shirts aan. Dus voor de volgende keer. Maar dus vandaag motor erin. En hopelijk kunnen we hem dan draaiende krijgen. En kunnen we dan een keer laten zien waar we staan. Goed? Toon, Henk, waar we staan, Vieten? Ja. Ja, motor is klaar. Je ziet in het vorige filmpje. Nu zijn we aan het kijken voor de flexplat aan het monteren. Ja. En toen gaan we een keer de versnellingsbak er tegen zetten. Moet ik kijken of dat allemaal past en doet. Gaan we dat weten, dan kan hij er in principe in. Achteraf is zo goed als klaar. Langs deze kant zit alles erop. Rem, trommels en moet aangepast worden. Omdat we de steek van de wiel veranderen. Dus maar hier heeft al de kleine gaatjes geboord, dus dat moet nog uitgeboord worden voor de andere kant. Dus dat past allemaal. Tommy heeft gisteren de firewall afgewerkt. Dus al de onnodige gaten zijn toegelast. Dus dat is ook klaar. Dus ja, de motor kan er eigenlijk mag erin. Yes. Dat is goed nieuws. Dus vandaag, zoals ik al zei, motor erin. En hopelijk kunnen we dit filmpje laten zien dat hij draait. En anders zal het volgend filmpje zijn. Sowieso een week tijd en alles moet nog gebeuren eigenlijk. Daar komt het op neer. Goed, tot ziens. Brand nieuw. Ja, die is ook gemonteerd. Dus past allemaal. Goed hè? Ja. Probeer hem erin te leggen. Ja, hé. Moet er maar boot aan onderin. Dat moet gaan, deze eerst motor en toen de boot ervan gaan onder. Ja. En dat zal oh ja. Ben niet zeker in, maar. Trial and error. Min nog tijd hè. Dat is zeker wel. Erin leggen? Ja, hé. Ja, 5 minuten zet dat erin, hè. Hoop het. Voilà, die ligt er al in. We hebben 2 minuten nog over. Gaan we thuis een Chevy pick-up gaan zoeken en zijn motor gaan pakken. Allemaal gaan we gewoon een plak in voor de boten erin te steken. Dus just dit moet het al. Ja. Aan deze kant zitten we ook tezamen. Wielboten zitten erin. Dan zit hier vast ook geborgd met boeren van achteren. Dus
Dus dat is allemaal... Ja. Yes. Dat is hier ook een beetje bijgelast geweest, omdat dat hier niet heel sterk was. Ik heb het al gedaan. Hier tang zit er weer in hier. Dat kun je zien van onderen. Ja, dan gaan we eens een beetje kijken van boven ook. Ja. Hier is er ook een had bijgeboord, dat over de retour, benzine retourleidingen. Die hier naar boven gaan en toch weer een tang erin. Dus hier moet nog dat busje maken voor erin, toen komt dat er ook weer in. Ja, voor de rest af van boven, dat ga ik ze een beetje laten zien dan. Yes. Dat is allemaal redelijk tight. Maar ja, maar het meeste door van boven, ja, er is nog plak in, maar deze hier te doen. Ja, dat er gewoon iets meer van verder Ja. komt. Dus moet ik zet dat met een dop van boven, om dan moet een uitsparingsje maken. Ja, wat dat doenbaar is. Hè. Dat ding zit er ook in, die gaan hier kussie zetten. Een nieuwe stuurkardan Ja. zit er ook in. Dus ja, Yes. goed maken vordering. Ja, dat is nodig hè. Het is inderdaad nodig. Maar we gaan er wel geraken, pees ik. Wat ga je nu doen? Een basje maken voor op die paspan. Omdat er daar iets, het gat in de versnellingsbak is eigenlijk te groot. Dus Ja. om er een basje tussen steken. En naast het ding afdraaien, kweekt hier ook pompoen binnen. Omdat ze de natuur ben al. naar pas komen. Hier gaat hij gewoon over en hier kan hij juist niet in. Dus omdat dat de bedoeling is, gewoon dat een klein beetje warmen, dat dat doet zat. Deze erin en dan gaat dat vast zitten. Uit de witte bad, maar dat al gaat deze dubbele lezen. Ja. Er zit hier een busje tussen. Voor die watters in plaats te houden. Terug zit al, hè? Ondertussen is Tommy bezig met de radiator iets meer naar voren te zetten, omdat we te weinig plaatsen met onze intake. Dus dat komt ook in orde, die komt iets meer van voor. Juist, hè. Dat busje gaat erin tussen. Ja. Nieuwe kruisen.
Een kabel uit hè? Kilometer. Ah, ja. Wel, niet dat het maakt door maar- waarin. Normaal gezien een keer dat je door de geluidsbarrière gaat, wordt er wel een bus. Ja, meestal had ik al uit terug gestaan dat hij achter erin jammer. Die een beugel erin naar bij. Om, Voilà. De kardan zit er ook in. Dus we zijn gewoon aan het schuiven. Er is veel gebeurd vandaag. En ons doel is om overmorgen de eerste burn uit te doen. Als de banden er zijn, want die moeten nog besteld worden eigenlijk. Dat gaan we morgen doen. hier in Glen Tommy de batterijbak gemonteerd. En benzinetank er weer in stond. Dus het zit een nieuwe vuldop in. Ja, volledig uitgekuist geweest. Dus die is weer zo goed als nieuw. Intake. Ja, dat zijn de dichtingen hier. Ja. De injecteurs zitten erin, fuel rails zitten erin. Throttle body. De stuurkolom en alles zit er weer in. Nieuwe stuurkardan zit erin. En dan staat er een heel later provisoire op. Maar hier zaten we dus met een klein probleem dat die radiator zo zat. Dus we hebben dat nu een beetje aangepast. Dat hij nu meer naar hier kan. Dan hier iets meer plaats en voor hier een bocht op te zetten. En toen ergens een luchtfilter op te steken. Ja. Dus de eerste runs zijn zonder turbo. Ja. Kijken wat de motor doet. Ja. En dan kunnen we na verloop van tijd turbo's installeren. Hè. Tuurlijk. Want dat die er net was niet wilt. Nee. Dus het ene ding dat zet in de bot. Het draagt de dichte tegen. Hè. Het zit nog geen zwaar tussen. Maar heb schuiven, hè. Maar heb schuiven, hè. Wat is je plan voor de volgende dagen? Voor het. Ja. Ja. Geleidelijk al. Leiding beginnen leggen, elektriek. Ja. Ik weet nog, het zijn die. Ja. Als we dan iets zoeken die moet gedaan zijn, dan proberen af te wachten. En hopelijk staan we tegen het einde van het weekend. Je rokende band heb je nipperd. Wat dat misschien nog niet, maar allee, moest er toch al leven kunnen inzetten, zodat het wel fantastisch zit. Top. Met dat gezegd zijnde gaan we eruit. Tot heel snel. En dan hopelijk tot volgende week in Klasteren. Yo.